Post RN7. Hey, koekjes. Lekker. Niet nullen dit jaar, geen kruske, maar wel een kukske. Beste RN7, geen vierdaagse, geen kruske, maar wel voor jullie een kukske. Fijn dat jullie de vierdaagse warm houden. Ik ben benieuwd waar dit vandaan komt. Het zijn koekjes van eigen deeg. Letterlijk. Deze Nijmeegse bakkerij kwam vorig jaar al met een speciaal vierdaagse koekje om de pijn te verzachten van de afgelasting. Ook dit jaar hopen ze het vierdaagse gevoel warm te houden en wordt er volop doorgebakken. Samen met een lieve boodschap kun je deze koekjes aan iemand toesturen. Ja, het woord helaas is het meest voorkomende woord op alle kaarten. Dus helaas geen vierdaagse. We missen elkaar. Jammer dat we niet kunnen bijkletsen. Dus dat zijn ook de wandelmaatjes. Maar ook echt wel een aantal... jammer dat we dit jaar elkaar weer niet kunnen ontmoeten in Nijmegen. Onze jaarlijkse reunie. Dus ook mensen die elkaar natuurlijk... die aan de andere kant van het land wonen... maar elkaar hier ieder jaar weer tegenkomen in Nijmegen. Ja. Dus een soort emotiekoekje? Ja, nou, bijna wel. Voor ons is eten wel emotie. Maar het is echt wel bijzonder omdat... als Nijmeegse dat je toch een beetje een vierdaagse ervaring mee kan geven. Een beetje geluk en liefde door de brievenbus van mensen die elkaar wat sturen, die elkaar missen. Vorig jaar was het een groot succes. Jullie zijn er toen op ingesprongen, want daarvoor was het natuurlijk nog niet dit kukske voor de vierdaagse. Hoe gaat het dit jaar? Ja, we hopen dit jaar weer, net zoals ook andere Nijmeegse initiatieven... we zien dat er steeds meer Nijmeegse items zijn. En mensen blijven elkaar missen. Weet je, de Vierdaagse is zo'n al jarenlang groot evenement. Dus wij hopen eigenlijk de wandelaars, maar ook de feestvierders... toch elkaar te kunnen laten weten. Wij doen iets aan de Vierdaagse, we missen elkaar. Wat is het speciale aan het kukske? Nou, het speciale is dat het een groen-oranje koekje is. Zou je er eentje willen proeven? Nou, dat wil ik wel. En het is niet het koekje van vorig jaar? Nee. Vers gebakken. Vers gebakken speciaal voor dit jaar? Ja. Nou, lekker. Dit jaar ook weer de koekjes door de bus. En aan wie ga je dadelijk het kaartje schrijven. En kun je het kaartje ook even beschrijven? Yes, we hebben een Nederlandse en een Nijmeegse kaart gemaakt. Okay. Nina, dit jaar geen kruske, maar wel een kukske. Het is een uitknip kruisje. Want ja, het echte kruisje wordt helaas weer niet uitgedeeld. Dus mensen kunnen weer knippen dit jaar en elkaar toch een kruske sturen. Okay. Weet jij iemand aan wie je het nu zou kunnen sturen? Heb jij een... Jazeker. Okay. Ik heb wel een aantal vriendinnen die graag de Vierdaagse lopen. Oké, nou dus. Dat wordt dan aan je vriendin? Ja, precies. Aan Monique. Ja, dus ik ga haar sturen dat ze helaas niet kan lopen. Maar dat we dan maar lekker in de tuin een biertje gaan drinken. Yes. Nou, Monique, hij komt eraan. Koekje erbij. Koekje erbij. En hij kan op de post. Kijk, nu weet RN7 ook waar de koekjes vandaan komen. Dankjewel.